Joen is er een bijeenkomst in Ries over de mogelijke plan voor een asielziekencentrum voor 300 asielziekers bij de Villa Mooi Gaasterland. Het dorp had 175 inwoners. Ondernemers zijn benauwd voor de gevolgen voor het toerisme. RAF Friesland, de Frieske ambulancezorg, neemt het patiëntenvervoer naar de Watereilanden oer van Defensie. RAF wil op 1 juli 2015 met de helikoptervluchten beginnen. Over het oornemen van de oren, search and rescue taak, de reddingsacties, praat Defensie nog met orenpartijen. Vannacht is het Antonov transportvliegtuig voortgaan van de vliegbasis Ljouwert. Het toestel brengt materiaal naar Jordanië voor de IS-missie in Irak. Uit Ljouwert worden 250 militairen uitgestuurd. In Burgum is van de morgen de herinrichting van de merk officieel begonnen. Er komen 100 parkeerplakken bij en een grote supermerk. Het gaat om een investering van €1 miljoen. Het parkeren blijft vergees. Het is Bolle Tonge in Bolzet. De nieuwe stichting die het organiseert had als doel om het boerenlibben te promoten en stad en platteland werd dichter bij elkaar te brengen. Het wordt vannacht 12 graden. Er is kans op mist. Morgen droeg waar, maar zinneskien, een zwakke wind uit het zuiden. Het wordt 20 graden.